de grijze boom van Mondriaan. Hij staat eigenlijk altijd in de overzichten van de moderne kunstgeschiedenis. Maar ja, uit de boeken ken ik het wel. Maar wat was nou eigenlijk de aanleiding om zo'n schilderij te gaan maken? Hoe ziet die boom in het echt er nu uit? Dat gaan we vandaag bekijken. En vandaag gaan we het bos in op zoek naar de grijze boom van Mondriaan. De taxus van Mondriaan noemen ze hem hier. We zijn in Oostkapelle, in het landgoed Berkenbos, in Zeeland. En daar staat de boom van Mondriaan. Piet Mondriaan is een Nederlandse schilder die heel figuratief is begonnen met schilderen en die op latere leeftijd steeds abstracter ging werken. Hij zei dat hij op zoek wilde naar de kern, naar het ware van de dingen, naar de essentie. Dat herken ik natuurlijk, dat gevoel dat je ergens naar op zoek bent. En daarom wil ik die boom heel graag met eigen ogen gaan bekijken. Het is een prachtige wandeling ernaartoe. En ik denk dat ik hem daar zie. De taxus van Mondriaan. Maar het staat er nergens bij. Piet Mondriaan schilderde bomen. Hele herkenbare bomen. En hij kwam in de zomers van 1908 tot 1916 kwam hij naar Domburg om die bomen te schilderen. Een hele bekende is de rode boom. De appelboom. En hier hebben we een schets van de grijze boom. En dit is dus dat al onbekende werk van de grijze boom. Het schilderij dat in al die overzichten staat. En die boom die staat er nog. Die is 240 jaar oud. Dat is toch niet te geloven? Die kan ik gewoon nog gaan bekijken. Nou, het is wel bijzonder. En hij is ook echt zo doorleefd. Ik denk dat het echt een speelplek is al heel lang. Kijk, wat ik wel heel mooi vind hier wil ik wel een foto van mezelf, is dat die takken echt zo haaks op elkaar staan. Dan kun je toch helemaal voorstellen dat hij dat ook zo is gaan doen met die lijnen. Ja, 240 jaar. Het is ook niet zo raar dat er dan niet meer helemaal de vorm in zit die je denkt te vinden. Maar ik vind hier de... Kun je mijn vingers zien? Ja, kijk hier. Daar zit wel die totaalvorm in. Wacht, ik ga nog ietsje naar achteren. Naar de plek waar Piet echt heeft gestaan. Ik denk hier. Kijk, en dan kun je hier... Hup, ja. Ik denk dat daar, ik zal hem overheen projecteren. Dan kunnen we kijken of dat het inderdaad samenvalt. Ik vind het zo leuk dat ik die boom nou met eigen ogen heb kunnen zien. En dat die mensen hem hier ook gewoon de boom van Mondriaan noemen. De grijze boom. Dat is toch eigenlijk ook heel bijzonder. Ken jij misschien ook een natuurverschijnsel? Een boom of iets anders wat ze vernoemen naar een schilderij? Weet je er een? Zet het dan hier beneden onder de video. En... dan ga ik vast ook kijken. Ik wens je een hele fijne zomer. Tot ziens.